Goedemiddag. Kun je het goed? Moet goed komen, hè. De veerman, als het dan niet meer goed komt, dan hield het op, hè. Ja, wie dacht al van er zijn in ieder geval genoeg lui bij betrokken. Kleinigheidje op zal gaan, hè. Ja, maar ja, volgens mij moet de prei zo gauw mogelijk. Ja, maar ja, als de band kapot is, hè, dan moet ze een nieuwe erop zetten. Hè. Ja. Dan is het een beetje moeilijk. Wie lang staat het al hier? Nee, net. Kunnen we van het veldje af. Hè. Oké, ja. Dan, Oh, het ruikt altijd lekker. dan is de band net gesprongen. Ja. Ja. Chris de tranen van de ogen, Erik de Loo. Was van de Zwaan onderweg. Ja, ik zoog het. Ik heb het al eens eerder gezien. Op de televisie. Oh, ik wou net zeggen, dan, anders ben ik dat vergeten. Ja, ja. Nee, Maar nee. heb je hem ook zelf van de plak afgehaald, de prei? Ja, zeker. Vanmorgen gerooid en ja, moet er nu naar binnen rijden. Hè. Door we dan morgen vroeg verwerken. Hè. Wat gebeurt er mee? Ja, gewoon de boetes te blaaien eraf en dan gaat het naar Veiling Zonne. Oké. En dat wordt er dan verkocht. Dus, ja, zo dus eigenlijk eerder een dag 10 partijen hoe en dan probeer ze het naar huis te brengen. Alleen, ja, nu hebben we weer een beetje pech. Ja, de band kapot. En die mannen hebben ook tussen de prei gezeten vanmorgen? Ja, dat doen we samen. Hè. Dat zijn mijn Poolse collega's, mijn Poolse werknemers en ja, daar doen we dat net. Je zit met 2 broers samen in het bedrijf? Nee. Ik alleen. Ik met de vrouwen hebben samen een tuinbouwbedrijf, een winkeltje in Sint-Joas. En ja. Even zonder reclame te maken, want dat mogen we niet. Maar als ik 1 en 1 bij elkaar optel, dan is hij verderop is toch een verswinkel. Ja, een boerderijwinkel. En daar verkopen we ook onze eigen prei en onze eigen producten wat we op het veldje hebben. Eigenlijk ja, in de zomer meer QL en zo gaat en in de winter meer prei, asperges dan ook. En ja, zo zijn we eigenlijk een beetje een dorpswinkeltje en ja, zo proberen we weer ons boterham te verdienen. Lukt dat nog een beetje? Ja, ja? We mogen niet klagen eigenlijk. Oh. Dus momenteel is de prei niet zo duur, maar ja, goed. Dat is ook, dat weten we, dat is ups en downs, dat is eigenlijk de marktwerking van de agrarische wereld eigenlijk. En moest ze er ook een beetje geluk mee hebben als tuinder dan? Dat de prijzen net goed zien? Sowieso. Maar dus je moet zorgen dat ze een langere periode in beeldbus en dan pak ze altijd ergens een periode met dat ook een product gaat waard is. Ja. Of je moest naar een grote supermarkt leveren, die werken met contracten, maar ja, dat zijn weer eigenlijk te klein voor. Contract betekent een volle vrachtwagen en ja, bij ons is het. Ga je een paar palletjes. Ja, dit ziet wel heel enorm uit, maar het stelt eigenlijk tussen aanhalingstekens niks voor. Nou ja, ik kan hier wel een jong mee doen. Ja. Maar ja, iedere dag prei. Nee, maar de moesten zo moesten kijken. In zo'n bakprei, ze moesten voorstellen in zo'n box zitten een 350 kilo prei, zuiver gemaakte prei. En ja, zo werkt het eigenlijk. Ik had je eigenlijk gedacht van, dat wordt al van tevoren een beetje netjes op een rieke gelegd of zo. Maar het gaat gewoon en dan de boetes de bladeren af en dan... Nou, pakken, trek een stengeltje eruit. Kijk even dat we veilig op de grond komen. Dat is wel zo belangrijk voor iedereen. Wij może tamtym. Grzechotki nie załatwić. Ik wil het niet zo laten. Mówisz? Dat is een stengelprei. Ja, wat doen we met? Zo komt er eigenlijk uit het veldje. Wacht jullie even, want mensen is net met de camera aan de kant. Ja, kijk, ja, dus wat gebeurt er met een spierprei? Een stengelprei, dat komt zo uit het veldje eigenlijk. En dan doen we door de 2 boetes te blaaien vanaf. Snijden we het vatje vanaf onder de wortelen. Wordt een beetje ingekort en dan ja, zie je ze dan normaal gesproken zo aan de supermarkt liggen. Ja. Nou, in de supermarkt of natuurlijk bij ons staan in de dingen. En zo gaat er door Veiling Zon. Ja, en zo wordt het verkocht. En ja, dan heb ze een verse stengelprei. Maar als ik hem echt vers wil hebben, dan moet ik hem bij jou in de winkel gaan halen, denk ik, of nee? Ja, goed, maar moest alles een beetje relativeren. Nou, wat is vers? Hè? De echte zijn ook lui die pakken zich dat in het veld gewoon. En dan is er nog verser mijnen, maar ja. Snap ze, dat moest alles relativeren. Dat gebeurt? Halen ze bij jou ook van, de prei wel eens van de plak af? Net zoals alle lui, ja, of in gans dingen, ja. Ook wordt zitten lui met lange vingers. Ah. Maar goed, dat werkt schijnbaar erbij. Of vind je het niet normaal, maar
het werkt er bij. Kom je uit een tuindersgezin? Of een boerengezin? Ja en nee eigenlijk. Vertel, ja en nee? Ja, we hebben thuis hebben we niks eigenlijk. Eigenlijk bij mij thuis, ik kom van de zuster van de hei aan de tunnel. Ja. En daar heb je geen dingen. Ik heb een vrouw gevonden hier op Sint-Joas. En daar worden de tuinders roots wel aanwezig. En van daaruit hebben we dankzij mijn schoonouers ook de kans gekregen om ons eigen bedrijf op te bouwen. Okay. De broer van Lisette heeft zijn eigen bedrijf. Lisette heeft zelf zijn ons bedrijf eigenlijk. En zo is heel begonnen. En hoe lang is dat geleden? 27 jaar. En hoe lang kent je elkaar? 30 jaar. Oké. Dus dat is het dan. En hoe heb je Lisette leren kennen? Op een landbouwschool eigenlijk. Ah! Ja, dus je wordt wel al een beetje, een beetje in dezelfde tak van sport. Ja, natuurlijk. Dus moesten dingen hebben. We moesten ook een beetje de passie en hetzelfde idee delen om er ook de dingen voor te zien eigenlijk. En, we zijn langzaam ook gegroeid. Eigenlijk van nul opgebouwd tot nog een klein tuinbouwbedrijf waar we mee bezig zijn. Ja. Heb je nooit, want tuinderen dat doe je in weer en wind, hè? Ja. Nooit gedacht van ik ga een keer wat anders doen? Ja, eigenlijk niet. Nee, dit is eigenlijk, eigenlijk is dit wat ik graag zou willen en wie ik het graag zou zien eigenlijk. En ik ben eigenlijk heel tevreden. Wat is het leukste aan nog werk? Gewoon, als je samen met lui gaat kunnen presteren en samen met lui gaat kunnen doen. Vroeger deed je weer prijpoten, deed je met 50 mankjes in het veld, die je ieder stengeltje prei erin doen. En dat wordt echt chic. Dat wordt echt fijn om te doen en echt dat ze zegt, grote klut van die man bieden en dat deed ze eigenlijk. Ik kan me nog herinneren van vroeger, niet met de prei maar wel met de slaai. Ja, maar of gaal wat. Slaaipoten en slaaisteken. Die nog zijn kunnen een beetje rondvallen of zo. Daar zit de tuinbouw nog meer dieper erin. Ja. Dat bij is meer bekend, maar hier wordt voornamelijk preipoten, QL-poten. Ga daar bij je plukken. En dat chique. En dat is het ding. En nu zie je van, dat wordt minder gedaan om, zoals met belastingdienst. Vroeger ging ze voor €5 preipoten. En binnen 10 minuten na het preipoten logen die €5 in de frietent. En er wordt dan friet en een frikadel voor gekocht. Ja. Of in de mars of weet ik niet. Maar eigenlijk boeit het ook niet. Ja. En dat is nu een belastingdienst. Die zegt gewoon, die moesten 50 man, moest iedereen een idee van opgeven. Iedereen moest weten hoeveel dat iedereen verdient, ook al is het €5. Ja. En dat maakt het, daardoor is een beetje die sport een beetje eraf gegaan. Ja. En daardoor zitten ze met die Poolse jongens, wat trouwens heel goede jongens zijn. Ja, dat is een ander idee van werken. Dan hebben ze nu een vast groepje om de geren met dat vaste groepje, daar werken ze mee. Ja. Dus dat is een beetje het. Nou ja, ik ken ondernemers die zitten ook in de tuindelarij en die zeggen van ik werk met mijn vaste groep van Poolse werknemers en ik zie ook sommigen die werken al meer dan 10 jaar voor hem. Ik zou niet meer anders willen. Maar is dit het arbeidsethos van die jongens wat vroeger heel normaal was en tegenwoordig er eigenlijk niet meer is? Of minder is? Ja, minder. Alles verandert zo. Ja, want we halen ze toch niet voor niks heen naartoe, hè, die jongens? Nee, we hebben geen hanje. Ja. We hebben geen hanje. En als ze geen hanje hebben, krijgen ze niks meer gedaan. Ja. En daar zit juist een beetje het verhaal. En dat is, de boeps die eigen groepje. Die mannen wat die bieden staan, die zijn ook al 10 jaar bij ons. En als die man, het gaat zich erom als die lui zich tevreden zijn en dingen zijn. Dan is het voor hun happy, voor mij happy. En het moet gewoon kloppen. Ja. Als het niet klopt, dan werkt het gewoon niet. Ja. En heb je die jongens die al heel lang voor werken, heb je die het ganse jaar door? Ja. Dat is eigenlijk ook een beetje noodzaak. Dus u steeds, als asperges, bijvoorbeeld in asperges, wat we ook hebben, is het moeilijker om aan personeel te komen. En het is gewoon van die 6 weken of die 8 weken.
Ze krijgen ook vaster werk in de grote warenhuizen of in de distributiecentra. Ja, en dus als ze op het moment dat ze hun kind spelen, dat het gans jaar werk voor hun hebt, dan is dat voor hun ook aardiger. Ja. En toen moesten ook die jongens hebben die de agrarische touch hebben. Als ze de agrarische touch niet hebben, dan kunnen ze doen en laten wat ze willen. En dat moest goed zien voor die werknemers? Ja, nee, maar moet iedereen. Maar je kent de verhalen toch, hè? Van in Venlo, die nou ergens in de bossen zitten, in tentjes. Dat is bullshit. Dus als ze op het moment dat ze niet voor die dingen kunnen zorgen, op wat voor manier, moesten jongens gewoon zorgen dat het goed voor is. En dat is het idee. En door wat voor omstandigheden iedereen kent in problemen komen, moesten zorgen dat dat ook geregeld is. Ja. En dat is gewoon, onverklaarbaar. Maar ik wil niet altijd de fout bij de ondernummer liggen. Er zitten ook sommigen die hebben in Polen alles opgegeven en die hebben er niks meer. Ja. En die weten zich hier geen raad. Die hebben niks om naar terug te gaan.